ik vind het wel leuk. En ik mis alleen best wel winkels. En dat vind ik wel heel erg jammer. En dat de winkels weggaan en dat er niks voor terugkomt. Wat ik het leukst vind aan Oostburg, dat er best wel leuke restaurantjes zijn om te kunnen eten en op het terras te kunnen zitten. Wat vindt u van Oostburg? Ik vind Oostburg heel mooi. Een mooie stad met alle voorzieningen. En wat vind je van de markt? Van de woensdagmarkt? De markt is heel druk en wordt goed verkocht. Hallo, wat vindt u van Oostburg? Ik vind Oostburg een leuke plaats om in te wonen en om er te zijn. Oké, en wat vindt u het mooiste aan Oostburg? Ik vind het mooiste mijn huis. En waarom vindt u uw huis het mooist? Het is een heel kleurrijk huis en het is helemaal zelf ontworpen naar mijn eigen idee.